Eerste reactie? Ja, ik vind het ronduit belachelijk. Belachelijk. Schandalig vind ik. Ja, ik ook. Niks met carnaval te maken. Helemaal niks. Dubbelzinnige liedjes is van oudsher. We staan al jaren. Oh. Het lijkt alleen wel of men tegenwoordig er iets minder beter tegen kan. Ik heb een zachte G, maar ook een harde L. Dat is een lastige, want dubbelzinnige teksten kunnen heel grappig en leuk zijn. Hè? We hadden vroeger natuurlijk puntje erin, puntje eruit. Puntje erin, puntje eruit, ja zo gaat het goed. Maar je merkt dat de carnavalsnummers tegenwoordig wel een beetje een grens overgaan en steeds explicieter worden. Hè? Zoals het nummer van Changé, Even trekken. Dat draaien we niet bij Omroep Brabant. Dus bakken lekker beet, dat ding is gloeiend heet. Het is zo goedkoop, zo gemakkelijk. En probeer dan eens echt lied te maken, maar dat is moeilijker natuurlijk. Even trekken. En dan gaat hij in je mond, een kroketje uit de muur is zo gezond. Is die gewoon een beetje makkelijk scoren eigenlijk? Nou, makkelijk scoren. Wat denk je nou zelf als vrouw tussen al die mannen? Nou, is het makkelijk scoren? Het is als vrouw zijnde in het carnavalsgenre kei en keihard werken. Hij ons staat op de keukendeur, het is niet altijd rozengeur. Bij jullie zit er ook wel eens een knipoogje in? Maar natuurlijk. Ik weet wat jullie bedoelen met als ik jou kus, dan denk ik wel eens bij mijn eigen. Ik vrij met jou terwijl ik van een ander hou nou. Maar dat is meer bedoeld als een knipoogje van ik zie die buurvrouw, ik vat ze een keer lekker vast en dan moet die van mij niet zien. Nick en Danny bijvoorbeeld, ja, die vinden jullie nummer helemaal niks. Nick en wie? Wij zijn geen moraalredders, maar ja. Dit heeft niets met carnaval te maken. Nou ja, het is de pornificatie van het carnavalslied eigenlijk. Hè? De fantasie is weg. En een grapje, een dubbelzinnigheid kan. Maar het moet niet over een grens gaan. En sommige nummers gaan over een grens. Het is gewoon een feest. Het gaat nergens over. Nee. Gewoon lachen, plezier maken. Verbroedering met elkaar in de kroeg. Ja. En dan gewoon lekker even trekken. En voelen de carnaval. Ja. Lekker voelen. Een kroketje uit de muur is zo gezond.